Hier wacht ik al heel lang op. Ik denk eerst heel voor de snie. Ik denk aan, misschien kunnen we week wel schaatsen. Ik denk kerst op het taart. En dan ken ik, nou, dat is geweldig. Prachtig man. Echt weer. Nou, ik hier eerst net verwacht dat er zoveel is lag. Dus ik zoek je de hele dag bezig met scholen. Maar dat kwam heel laat erop. Vaker die stuurde me een appje. Ik zei, we gaan erin joh. Dus toen wil je me heen stoten. En eerst maar even zien dat ik nou water lag. Eerst maar even wat muziekje. En toen uiteindelijk bewees hier wat begonnen. En het kraken heel boord. En zei ik, denk, het wordt niks, joh, het wordt niks. Toen wil je uiteindelijk maar een beetje op die sletten gaan. En uiteindelijk weer het hartstikke mooi is. Hartstikke mooi dik. En het is geweldig. Ik heb het nooit verwachten. Zo, dat is mijn pagen. Dat is een echte fanatiekeling. Die had ik al 2 keer als steentast gehad. Dus, en dat is mijn liefste broer. Dus, zo wat, no? Nou ja, het is echt wel bijzonder weg om samen met die paken te schaatsen, denk ik. Ja, dat is prachtig mooi. En hij kon net leren. Bebber zei ik al, hij moet eruit, hij moet eruit. Ik denk, het wordt hem net, jongen. We kennen helemaal net reden. Hij zei, hij moet eruit. Dus, nou ja, dan ging ik natuurlijk mee, hè. Dus het zit maar wel in de familie, zeker. Ja. Dus prachtig.